De satire die ik nu ga voorlezen heet Zo zit dat. De missieprocure van een broedercongregatie in ons land, die de bekering van Nieuw-Guinea tot haar werkzaamheden rekent, heeft hiertoe geld nodig. Zij stuurt derhalve een foldertje rond om de katholieke gelovigen op te wekken een bijdrage te leveren. Dit foldertje hebben we eens aandachtig bekeken. Uw gift aldus houdt de congregatie ons voor, maakt van een heiden een cultuurmens en van een cultuurmens een heilige. De 3 fasen van deze ontwikkeling zijn met tekeningen verlucht. De heiden wordt vertoond als een zwarte idioot, die als een bezetene in het rond springt. De cultuurmens blijkt een saxofonist in een strijkje te zijn, terwijl de heilige een engel is die op een bazuintje blaast. Deze verblijdende vooruitgang wordt nog benadrukt door het feit dat de heiden zwart is, terwijl de 2 volgende personen als blank worden afgebeeld. Dit verraadt weinig respect voor het ras waartoe de aanstaande katholieken van Nieuw-Guinea behoren. Het verraadt tevens een onjuiste opvatting omtrent de uitwerking van het doopsel. Dit laatste namelijk laat de huidskleur van de dopeling onaangetast, omdat de insteller van dit sacrament deze bijzonderheid heeft over het hoofd gezien. De bewoners van Nieuw-Guinea kunnen katholiek worden, maar zij blijven zwart. Het is goed de eerwaarde broeders hierop te wijzen. Het voorkomt teleurstelling. Het foldertje bevat voorts een begeleidende tekst. Deze tekst wijst op de vergankelijkheid van alle aardse strevingen. Alles, zo stellen de eerwaarde broeders snedig vast, gaat voorbij. Eén ding echter blijft. Wij slaan dan de bladzijde om en lezen uw beloning. Eén gift namelijk aan de eerwaarde broeders, zo lezen wij, zal uw entree hierboven gemakkelijk maken. En wanneer wij dit foldertje doorsturen naar, zo staat er, onze beste vriend, broer of zus, dan heeft het tot gevolg dat ook voor hen de hemelpoort straks wat verder open gaat. De eerwaarde broeders die van de schrijfkunst der beminde gelovigen een geringe denkbeeld hebben, sluiten dan zulk een briefje als voorbeeld in. Het luidt aldus: Amice. Ik stuurde vandaag als wissel op de hemel wat geld voor een goed werk. We moeten toch iets doen van tijd tot tijd. Doe jij ook wat? Ik vertel je later wel hoe het zit. Welnu, afgezien van het amice, waarmee broer of zus zelden worden aangesproken, is dit een aardig werkstukje. Bijzonder gestaagd vinden wij de toevoeging: ik vertel je later wel hoe het zit. Dit is een fijne vondst, waardoor het briefje beknopt kon blijven. Dit heeft echter het nadeel dat we later aan broer of zus de zaak nog eens moeten toelichten. En wat moeten we nu zeggen als broer of zus antwoordt? Amice. Ik wil wel iets bijdragen aan de bekering van Nieuw-Guinea, maar niet met het oog op een beloning hierna. Ik doe het uitsluitend omdat de zaak zelf mij ter harte gaat. De hemel is geen bank waarop wij wissels kunnen trekken, en het leerstuk der goede werken mag niet ontaarden in een slimmigheid, waardoor wij geld loskrijgen. Zo zit dat.